Mijn naam is Consuela, uw spiritueel consulent. Door in contact te treden met de geestenwereld ben ik in staat om u in verbinding te brengen met hen die zijn overgegaan tot de andere zijde. En dat voor maar 99 eurocent per minuut. Bel me nu. Ah, we hebben een eerste beller. Met wie heb ik het genoegen? Met Jonathan. Hallo Jonathan, waarmee kan ik jou van dienst zijn? Ik weet het allemaal niet meer. Jonathan, kun je iets specifieker zijn? Nou, sinds Olivier er niet meer is. Jonathan, blijf aan de lijn. Ik treed nu in contact met de geestenwereld. Volgens mij is Olivier zijn huisdier. Zeker. Ja, Consuela, Olivier was zijn kat. Olivier was jouw huisdier. Doodgereden door een scooter. En Olivier zag die scooter niet aankomen, hè? Wauw, dat klopt allemaal. Hoe doet u dit toch? Shit. David. Het staat op onze website. Wacht even, Consuela. De heldervoelendheid kan tot je komen als iemand in jouw bijzijn het leven verlaat en zich voegt tot de andere zijde. Nou, Jonathan, Olivier is nu bij je. echt? Ja. En hij zou willen dat je nu achter zijn oortje kon krabben. Oh, dank u. En we hebben een nieuwe beller. Wie heb ik aan de lijn? Oh ja, dag, u spreekt met Adrianus. Dag meneer Adrianus, wat scheelt eraan? Nou, mijn vrouw is... Ik snap het. Meneer Adrianus, ik treed nu in contact met de geestenwereld. Shit. Is er? Die gast heeft geen Facebook. Verzin niet. Meneer Adrianus, het komt goed. Uw vrouw maakt het goed. Als het goed is, kunt u nu haar energie voelen. Reclame. Jij ook in contact te treden met jouw verloren dierbare? Bel dan 0909 8810 en Heldervoelend XXL bereikt jou. Godverdomme, David! Ja. Ja, dan is het goed. Ja. Ja, jij ook. Groetjes. Het is hun schuld. Tijdens de voorselectie waren ze met andere dingen bezig. Oh jee, nee, dat niet. Hoe vaak moet ik het nog zeggen? Geen personen zonder Facebook. Wil je anders dat ik mijn werk doe? Consuela, ik beloof je dat het niet nog een keer gebeurt. Ik dat niet heb gehoord. Het gebeurt niet meer, oké? Oh jee. Oproep voor Consuela. Gelieve u te melden backstage. Moet dat echt nu? Lijkt me verstandig van wel. Daar bent u. Ik heb zo lang naar u gezocht. Oh, ik dank de geestenwereld dat ze mij het juiste pad hebben laten zien. U moet me helpen. Waarmee? Wie bent u? Ik ben Joep. Het is een kwestie van leven en dood. Mama. Ze heeft niet zo lang meer. Haar overgang moet spoedig verlopen. Overgang? Naar de andere zijde? Oh, ik ben zo blij dat ik u heb gevonden. Hoe heb je me dan gevonden? Facebook. Kijk maar. Oh, wacht eens even, mannetje. Wie zegt dat ik dit ga doen? Oh, nee, maar je hoeft het helemaal niet gratis te doen. Nee. Ik heb cakejes gebakken. Nou,
Waar kan ik haar het beste naartoe brengen? Men is het beu. Omdat we al jarenlang dezelfde tune horen, Chris. We willen iets nieuws. Ja, iets met lyrics. Weet ik niet. Iets in de trant van zweef met me mee, la la. Echt, die New Age liedjes gaan allemaal over hetzelfde. Ja. Ja. David! Ik moet ophangen, oké. Groetjes. Waar waren we gebleven? Dat het antwoord nee blijft, David. Denk aan de mogelijkheden. Wiens mogelijkheden? Die van jou of die van mij? Het is goed voor jouw carrière, het is goed voor onze carrière. Je mag mijn kantoor gebruiken. Jee, Melanie. Het is wel mijn kop die in de aandacht komt. En ik ben je niet komen werken om dit soort klussen voor jullie op te lossen. Als ik nou eens met de programmaraad ga praten, dat je hierna op een project gezet wordt dat beter bij jou past. Nieuws van 8 uur presenteren bijvoorbeeld. Kunnen. En nu? Nu treed ik in contact met de geestenwereld. Merk je al iets? Wil je daar alsjeblieft mee ophouden? Ja, die zagen we niet aankomen, hè? Maar ik ben echt heel echt. Wat is er? Je zou toch denken dat je na al die jaren op tv wel genoeg geoefend zou hebben voor het echte werk. Venezuela? Blijf zitten. Ik ben nog niet klaar met jou. Maar hoe... Je moet je eigen website een beetje beter lezen, kindje. De heldervoelendheid kan tot je komen als iemand in jouw bijzijn het leven verlaat en zich voegt tot de andere zijde. Oh, fuck. Moet ik een cakeje halen? Shh. Wanneer? Daarnet, vlak voordat je even naar buiten ging. Kan die herrie uit? Dank je. Venezuela? Stil. Nooit geweten dat die onzin die je op tv uitkraamt ook echt klopt. Wat? U kijkt heldervoelend XXL? Mevrouw Suela? Nee, hij kijkt heldervoelend XXL. Mevrouw Suela? Dat is een goede jongen hoor. Maar ja, hij is veel te goedgelovig. Wat zegt ze allemaal? Sommige mensen maken daar misbruik van. Misbruik? Wij helpen mensen. Geloof je het zelf? Ik had graag mijn laatste dagen bij mijn familie doorgebracht. Ze nog een keer knuffelen. Nog 1 keer zeggen dat ik van ze hou. Maar Joep vond het belangrijker dat ik voor mijn einde bij jou was. Nou, ik hoop dat je het succes krijgt waar je op gehoopt had. Succes? Denkt u dat ik het leuk vind om dag in dag uit voor lul te zitten? Dacht je dat ik het leuk vond om dag in dag uit in comateuze toestand naar die zweefstem van jou te luisteren? Ik moet gaan. Jij redt het wel zonder mij. En jij? Blijf dit soort dingen vooral doen. Het is op je lijf geschreven.
heeft ze pijn. Nee? Ze is overgegaan naar de andere zijde. Ze is bij jou en dat zal ze altijd blijven. Je moeder houdt van je, Joep. Dank u. Dank u wel. Proficiat, Consuela. Dit is je beste werk tot nu toe. Dit gaan we vaker doen. Ik zie het al helemaal voor me. Zweef met me mee, alles is oké. Zweef met me mee, weg van Den en mee. Zweef